Hallo, welkom bij Snowworld. Mijn naam is Ben Buurman en we gaan vandaag de tricktip doen op het snowboard. Dus we blijven vandaag lekker basic en we doen vandaag een straight air met een tail tap. Hier achter mij zie je de bonk, het schansje ervoor. Je zet goed af met beide knieën. Op het moment dat je boven de bonk bent, zorg ervoor dat je knieën goed ingetrokken zijn. Met je achterste been tap je hem even aan, het tik je in feite. Daarna zorg je ervoor dat je knieën weer mooi omhoog worden getrokken. Je dropt de landing in en je gaat rustig door je knieën en je rijdt rustig verder. Dat is hem.